De klok van de Martini-cirkel had 8 uur slaan. De toespraak van Westra is zijn laatste als voorzitter van de PC. Takkemier wordt de functie naam toch Its Hellinga. Dat je met deze hamer onbeent trotte keertjes bij het 80 jaar bestaan, speakers met koppen slaan mooien. Westra had de PC in totaal zo'n keer als voorzitter organiseren. Maar hij is net de enige die de afscheid neemt van de PC. Keertster Daniel Iziger had onjoender naar deze editie mij op te houden. Doch wie het net alleen nog maar afscheid nemen, de wie ik rond van nieuwe zaken. Die als het nieuwe PC-lied. En ik boeten binnen nijigheden te vinden. Zo zit net meer Hessel Bouma op de koets, maar sjoggen wij 2 nieuwe gezichten. Bouma zelfs is likwols net vol slijm verdwoen. Nou, ik ging er nooit, ja, ik ging wel in de cel best, maar ik wil een keer dat boek een keer mooi maken, goed dat in de cel om te gaan. Nou, dat ga ik nog mooi maken, hè. Ja, die grapjes van die man en dan kwam ze thuis. Nou, daar je was snaps naar en daar, nou, heb ik de hele morgen mooi maken. Wij beginnen ons vrijheid, goed, echt werk, met ons eigen volkslied. En bij de eerste slag van het parcours Menno van Swieten, Pier Piersma en Sjoerd de Jong is de PC dan echt los. Westra neemt het nog even extra in hem op en sjocht tevreden waarom op zijn tiert als voorzitter. En natuurlijk periode mooi maatje mocht, waarbij je dus rustig stellen kunnen hekken op een receptie. Ik zei dat je toch in bevoorrechte positie was binnen, zo simpel is het.